Fries bloedvriend, we zijn in Drachten en we gaan heen naar Udina. Wanneer gaan we naar Udina? Zaterdag 19 november. En welke band ben er dan? Elske de Wallen, Audio Adam, De Zadelroekers, Mr. Wallace, Jack Bottleneck, Mundelpark, Ikkie Pack en nog volle meer bands. Ik zou zo zeggen, kom. Dit hier had Stichting Volkswerk het Gouden Zadel. En waar ben de genomineerden? Jack Bottleneck, Stichting Friesland Pop, Elske de Wal, Gurbe Douwstra. En de laatste, dat mij je bepalen. Keer daarvoor naar de Facebookpagina Fries Bloed Muziekfestival. En jou diegene terug wat je favoriet is. Dwaan. Zaterdag 19 november, het Fries Bloed Festival in Iduna.